Nou, ongeveer 20 Nederlandse bedrijven zijn hier. En ik heb vanochtend even met ze gesproken en ervaringen uitgewisseld en ze waren allemaal ontzettend positief. En hebben ook gezegd, nou, als volgend jaar weer een conferentie wordt georganiseerd, zijn we er zeker bij. De meesten willen ook binnenkort weer terugkomen. Maar ze zien ook vooral de toegang tot Venezuela, tot Colombia, tot Brazilië, hier vanuit Aruba als een enorm groot voordeel. Dus ik denk eerlijk gezegd dat dat heel veel navolging gaat krijgen. De meesten waren voor de eerste keer op Aruba. We hebben voor de eerste keer kennis gemaakt met het concept Aruba als gateway. Maar ik voel gewoon dat iedereen denkt van ja, hier liggen echt kansen. Nederlandse bedrijven zoeken ook die kansen veel meer buiten Europa. De economische groei in Europa is op dit moment lastig. Is eigenlijk meer krimp dan groei. En de komende jaren zijn de vooruitzichten niet zo geweldig. Dus dat betekent ook dat we onze vleugels moeten uitslaan. Buiten Europa moeten kijken. En Aruba is natuurlijk een fantastische kans daarvoor.